Jullie hebben Sheila vorige week uitgekozen tot bezoeker van de maand februari. We gaan nu het gewonnen gebak halen in Nieuw-Vennep en daarna gaan we dat bij haar overhandigen. Nou, laten we dat dan maar gaan doen. Goedemorgen. Goedemorgen. Dankjewel. Ik kwam voor de gewonnen slagroom. Gewonnen slagroom daar. Ja. Kijk eens. Nou, geweldig. Alsjeblieft. Dankjewel. Nou, dan gaan we eens even kijken wat het geworden is. Nou, we staan hier voor het huis van Sheila in Hoofddorp. En we gaan haar het gebak overhandigen. Nou, Sheila, gefeliciteerd. Dankjewel. Je bent gekozen tot bezoeker van de maand februari. Wat vind je van deze uitverkiezing? Ja, ik vind het hartstikke leuk. Het is toch wel een beetje een eer dat je dan als eerste dichtbij meeschrijft de bezoekster van de maand gekozen wordt. Dus sowieso hartstikke leuk van al die stemmers. Dat vind ik echt super. Dankjewel. Mag ik je dan meteen vragen of je een nominatie hebt voor de maand maart? De maand is pas kort begonnen, maar wellicht dat je al iemand in je hoofd hebt. Ja, ik heb wel iemand in mijn hoofd. Haar naam is, in ieder geval haar gebruikersnaam is Anke Blijdschap. En zij geeft altijd gewoon hele positieve reacties en kan bij mensen altijd net even iets meer eruit halen dan een nare opmerking. Of ze weet altijd even net iets leuks te brengen. Volgens mij is ze al ietsje ouder. Ze heeft een hondje en meer weet ik niet zoveel. Maar ze brengt altijd leuke reacties in. Dus wat mij betreft verdient zij ook wel een taart. Nou mooi, we zullen de nominatie meenemen. Nou jij verdient in ieder geval ook gebak. Dus bij deze en we hopen dat je nog lang actief blijft op dichtbij. Ja. Nou dat ga ik zeker doen. Dank jullie wel.